klinkt wel heel vriendelijk. Ja, kom maar. Hallo ladies. Hallo heren. Hi. Anja. Bas. Claudia. Bas. Je ziet de onderneemsters hier. Ja, veel runnen dit. En nog een aantal vrijwilligers. Oké. Allemaal, ja, oké, Roda. Oké, Roerdalen. Ja. Een nieuwe bestemming zoeken voor allemaal gebruikte spulletjes. Ja. Dat is Petit Beurs, is de winkel. Voor de kleine beurs. Voor de kleine beurs, Ja? Ja, en oké, Roda staat voor de hoofdgroep, zeg maar. Leg eens uit. Dat is het bestuur. Dat is oké, Roda. En wat valt er allemaal onder dan? De activiteiten zijn Petit Beurs. Ja. Computerloos. Dan maakt ze van 3 computers één gooien. Ook voor de kleine beurs. En fietsles hebben we voor het moment. Fietsles? Ja, fietsles. Maar dat leert ze normaal gesproken toch van die papa en mama, fietsen? Normaal wel, ja. Oh. Maar dat is een... die wat dat niet kennen. Dus ja, die van hier naar Nederland toe komen en die kennen dat niet. Asielzoekers. Ja. Veel noemen die Vluchtelingen. Ja. Wie noem je die? statushouders. Ja, statushouders. Ik Ja, vind dat zo altijd heten zo'n... ja, dat is wel alsof ze interieurverzorgster tegen een poetsvrouw is. Juist. Of agrariër tegen een boer. Ja. Ja. Ja, maar een beetje netjes blijven. Wat heet ook een voorkeur? Statushouder of vluchteling? Ja. Of asielzoeker? Het is allemaal niet prettig. Nee. Laten we, ik ga het dan maar op statushouders. Dat kriegen van met. En wie is de opperfietsinstructeur? Alles waar niet. Die zijn niet die. Oh, Het is weer een andere groep. oké. Dus, maar die zitten wel in de stuurgroep. En die organiseren dan de fietslessen. Vandaar dat ze in de stuurgroep zitten, hè? Ja. Ja, ik snap het. En dat met die computers gebeurt dat toch? Nee, dat gebeurt daarachter. En deze er ook niet? Nee, helaas. Is dat- Victor is weg. En Victor? Die heet Victor, ja. Victor. En Victor doet dat ook vrijwillig? Ja. Ze zijn allemaal vrijwillig. En Victor is gewoon handig met computers of Ja, zo? heel handig. Ja? Ja. En De dus eerste- dan kunnen ze voor 10 euro en een computer en een beeldscherm. Voor dan ook tenminste met een kleine beurs. Dus het valt allemaal onder onze doelgroep. Oké. Maar jij komt toch wel steeds op oké uit, hè? Ja. Moest ze dat dan aanturen, dat ze een kleine beurs is? Nee. Nee? Nee, maar Dus in meestal- principe kan de miljonair die hier net boete postert hoe Ja, dat kan ook komen. Ja. Ja, dat kan ook komen. Maar we houden ze wel goed. Ja? Ja, want dat is ene, die kunnen we altijd en die heeft genoeg van dit. Ja. En ik heb dat door, hè. Ik heb dat door. En daar hebben we speciale prijzen voor. Ja. Dus dan haalt jij die eruit, Ja. hè, met ook Ja. vingerspitsen Ja. gezicht. Ja. En dan is iets van, dan haalt hij wat. Is het een hei of een Het is zij? een hei. Een hei. Dus de hei die haalt zich wat uit de rekken, die komt dan heen. Ja. En er staat altijd overal een prijsje op. Nee. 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 Maar dan kom ik heen en dan met mijn 3 bloesjes. Of Ja, zeg maar, 3 blouses. En dan, wat is dan de prijs? Normaal 6 euro en hij betaalt dan bijvoorbeeld 8. Ach. En maakt dat indruk? Voor hem wel, want we hebben daar nu een paar merk-t-shirts gekregen. Daar Ja. heb ik een blaadje bij gehangen, 4 euro. Verbrandt er zich de vingers niet aan, hè? Niet? Nee, die zijn te duur. Ik kan dat niet doorverkopen. Ja, ik ken hem dus. Geweldig. Dan hebben we werk je meestal samen? Ja, Ja, op de veert. maandag en de donderdag zijn we weer samen. En de woensdag en de vrijdag ben ik met Angerie. Ja. En toen we hier net voorbij reden, toen zoet geboeten lekker allebei een sigaretje te roken? Jazeker. Ja. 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 De longopila, ja. Ja. Ah, en toen een beetje beef puffen. Dat asfalt moest onderal, hè? Ja, anders dan gaat het brokkelen. Rookvlees, Ja. helpt zich het langste. Ja. Maar je hebt het leuk samen. Ja, heel leuk. Ja. En hoeveel uur per week? Ja, 3 uur per keer dat open is. Dus wat zijn dat? 4? Voor mij 12 6 uur. uur. 12 uur. Ja. Ja.
mensen met een kleine beurs, hè? Mhm. Die kent je op een gegeven moment wel, Ja. of niet? Ja. Nou, je gaat beter dan ik, want ik ben niet van Postel. Ik woon alleen in Postel. Dus, ja. Oké, dit is een echte Posteltse. Nee hoor, nee, maar ik woon er lang genoeg. Ja, en een biermus. Ja. Ja, hè? Ja. De biermusje toch? Ja, Ja, zo ja. wordt het taaien. Maar dan verrast het zich nog wel eens dat er hier mensen komen die een kleine beurs hebben? Nee, eigenlijk niet. Soms wel, dan denk ik, kleine beurs, ja nou, zeug het goed. En ik bedoel, gisteren waren er heel veel statushouders, zie. En die waren met 4 of 5 kinderen. Ja, nee, zoeken zich een spel uit, ik neem me met. Ik bedoel, als ze die door blij met maken. Ja. En ook dukker, dan hebben ze gehad en dan hebben ze nog gehad en nog gehad. Ja, dan maken ze er een fijn prijsje voor. Merk ze dat dat voor die mensen iets totaal onbekends is? Zo'n winkel met... Ja. En ik merk dat die ook heel dankbaar zijn. Ja? Ja, heel dankbaar. Als ze gewoon als ze zeggen, ja neem maar met, kost het een kwartje. Neem maar met, oh dankjewel, dankjewel. Dus jawel, ik moet zeggen, voor batterijen goed en het is voor de lui goed voor bestaan. Dus die komen ook. Ja, maar dat maakt het werk wat je doet, maakt dat wel veel belangrijker Dankbaar, ook, ja. dankbaarder. Ja, dankbaar werk. Ja. Ik zou ook niet meer anders willen. Nou, die mensen, die statushouders, die komen heel duk beschadigd terecht. Ja. Want anders dan verlut ze die land en die Ja. huis en haar niet. Het is alles kwijt, ja. Ja, maar Ja. krijg je ook wel eens verhalen van mensen Nee, want te die huren? spreken nog niet zo goed Nederlands. Dat is altijd met hen je voet werken. Maar dan komt het er wel uit. Ja? Ja. En je prot ook niet echt veel over de grens? Hoor je wel. Ja? Als ze tegen mij Duits of Engels kallen, dat ken ik. Oké, Frans ken ik niet en de meeste kallen Frans, hè. Ja. Helaas. Ja, als ze uit Afrika komen bijvoorbeeld? Ja. Nou. Duk Franstalig. Ja. Ja. Maar het leuke is, ze zijn ook dukker onder aan het vertellen. En dan hebben ze het in het Engels, maar ze snappen niet dat ik ieder woord verstaan. En dan geef ik op een gegeven moment antwoord. Oh, sorry, zeggen ze dan. Net zo. Dan weten ze van, hé. En wat zeggen ze dan? Wat ga je dan niet meer huren? Dat bijvoorbeeld de t-shirtjes die kosten 1,50. En dan willen ze gewoon handelen voor €1. Maar dat zit er ook standaard erin, hè? Juist. Handelen. Dat is eigenlijk verplicht door. Ja, dan moest je gewoon onderhandelen van, ik krijg dat voor zoveel. Maar ja, dat doen we dan op het eind. Dus het totaalbedrag, en daar kunnen ze verhandelen. Al zo. Maar niet per t-shirt, want ja, dat is geen begin aan. Oké, dus stel dat het €8 is. En Krijg dan je begin... het voor 5. Oh, Ja, veel hoeven er niet rijk van te worden. nee. Veel door een lijn van het geld wat hier binnenkomt, dat is voor de activiteiten. Dus zoals de computerloos, de petite beurs levert het geld, daar bedruipen we onszelf van. En daar hebben we voor laatst wel 2 goede fietsen van gekocht. Dus die zijn weer voor de fietslessen. En verdienen zelf helemaal niks. Op de fiets. Ja, 60 minuten per uur krijg je weer. Je krijgt 60 minuten per uur. Ja, Dat is doe goed, ik het dat is veel. goed verdiend. Ja, daar was ze eigenlijk van. Ja, ja. Ja. En moet ze dan zelf bepalen, hoe zit het met de vakantieuren? Dat hebben we niet. Dat heb je niet. Nee. Oh, en overoren, weer Ook die niet. goed betaald? Nee, ook niet. Dus overoren weer niet goed betaald in Nee. 60 minuten. Nee. Nou, En koffiepauzes, mag je die zelf bepalen? Ja. Ja. Hoe dik en wanneer? En Ja, hoe ja. lang? En Als als ze we goed binnenkomen. komen. Ja. als ze doet, komt. Ja. En als we binnenkomen en we hebben zo gaat van vandaag even niet. Want we hebben allemaal een eigen rugzak, ja. Dan werd ook niks gedaan. Zeg maar wie opruimen of alleen als in de keuken gaat komen, daar werd opgeruimd. Want dat moet de winkel in. Maar wat bedoel je precies met een eigen rugzak? Een eigen rugzakje. Nou, ik heb bijvoorbeeld spierreuma en het kraakbeen in de knieën kapot. Het heeft weer zijn eigen problemen met de longen en et cetera. En één, dat heeft een soort straatvrees. Maar het komt wel. Maar iedereen heeft wat gaat. We hoeven niet te solliciteren, maar door vrijwilligerswerk. Want als ze bijvoorbeeld zoiets kon solliciteren, dan zou je het veel moeilijker zien om Ja. hem gaat te vinden. Ja. En nu duist je iets wat heel nuttig werk is. Ik denk dat ik dat niet aan de mensen toe zou hoef te leggen. Wie Nee, nuttig dat dat denk ik is. gewoon niet. Het is heel dankbaar werk. Ja.
En de kinderen natuurlijk met elkaar ook eens een keer Ja, even babbelen. even babbelen. Ja, het is toch die steun van elkaar, hè? En wie is dan de baas? Anja. Want dat wil ik namelijk net vragen. Want toen zei ze van, ja, maar dan komt er hier, weet je wel, dan maak ik van 6 maak ik 8 euro. Ja. En toen wil ik eigenlijk vragen van, wie mag dat beslissen? Ja. Maar dat doet de baas zelf. Ja, maar als ik dan een keer niet ben, mogen ze dat ook beslissen. Oké. Ik bedoel, ik ben niet de baas, ik ben gewoon de manager. Zo ben ik gedoopt. Zo is ze gedaan. Door onze vaste kracht, ja. We hebben nog boven ons staan. En wat deed hij? Hij werkt bij mensen Ja? en die helpen ons met opbouwen. Dus totdat we een stichting zijn, hebben we altijd immers om op terug te vallen. En het is ook nodig, want ook af en toe heb ik raad nodig. Hè. Dan denk ik, oh scheisse, wie mag dat nou weer opknappen? En dan mail ik die of dan bel ik die en dan krijg ik een heel neutraal antwoord. En dan weet ik ook wie wat. Die steeds dan gaat boeten, hè. Anja, spierreuma. Ja, Hoe vervelend is dat? heel vervelend. Heeft ze dan ook veel pijn? Ja, de hele dag. Nu ook. Maar hij was wel sterker erin. Hè. Ja, ik ben niet de ene wat van klaagelt. Ik klaag ook niet. Maar als die gewoon de hele dag toe zou zitten, dan zou je het veel erger zien voor dich. Ja, want dan heb ze geen afleiding. Hè. Dus die 3 uur per dag is dan toch afleiding. En bij dich? Ja, Want die gezondheid is, begreep ik ook niet. Nee, maar ja, dat leert ze met leven, zeggen ze. Maar het is niet makkelijk. Ik heb heel veel last van migraine. En nu scheelt dat als ik dan een aanval krijg, dan zegt Anja, ga maar even. En dat kan binnen waar ik even echt niet aan. Dus ja, en af en toe last van de ruik en van de long. En als ze migraine krijgt, dan ga je ze naar huis toe en dan ga je ze in een donkere kamer liggen? Of Nou, hoe zo erg is het nog niet, maar dan zit ik inderdaad vlakken voor de ogen. Ja. En dan af en toe kom ik niet meer om mijn spraak. Ik zie dan maar de helft. En dan moet ik echt heel rustig aan doen. En dan weet ze niet waar dat vanaf komt, die migraine. Nee, want ik geloof bij neurologie en alles. En die schrijven dat ik van alles hoor, maar ja, dat helpt toch niet. De ene keer kan ik niet tegen chocola en de week erna kan ik niet tegen pudding. Dus ik ken er ook geen pil op eten. Ik weet het niet.